Het is vandaag jaarmarkt in Goeden. Er staan veel kraampjes en er is ook een rommelmarkt. Ondanks de regen zijn er toch veel bezoekers. Hoe vindt u het vandaag op de jaarmarkt? Nou, ik vond het gezellig druk. Het is jammer van een beetje regen, nu toch zeker. Maar over een half uur is het weer droog en dan heeft het weer een volle pret waarschijnlijk. En heeft u ook al van alles gekocht of bent u er net? Ik heb al een volle tas. En ik ben hier van 7:30 ben ik gekomen. Het is nu 11 uur, bijna 11 uur. Dus ik kan nog een uurtje rondgaan hier het helemaal rond is. En bent u alleen of met meerdere mensen? Ik ben samen met mijn vrouw. We doen allebei samen een rommelmarkt en we gaan bijna elke rommelmarkt af in de buurt. Hoe vindt u het op de jaarmarkt? Reuze gezellig. Ik ben blij dat het een beetje droog is, want dan komen er weer wat mensen aangelopen. Hè? En wat verkoopt u op de jaarmarkt? Sleutelhangers, zelfgemaakte sleutelhangers. Komt u vaak op de jaarmarkt? Ik kom normaal op bezoek op de jaarmarkt en het is voor het eerst dat ik zelf spulletjes verkoop. En u komt hier zelf uit de buurt? Nee, ik kom uit het midden van het land. Ik ben op vakantie hier. Dus ik denk, ik verdien mijn eigen vakantie even terug. Wat vindt u van de jaarmarkt hier? Ik vind de jaarmarkt het heel erg leuk. Ik ben er eventjes overheen gelopen en het is ongelooflijk druk. Het is een klein dorpje, want de straatjes zijn hier heel smal, dus we hadden ook al een beetje moeite zeg maar, om tussen het publiek hier uit te pakken. Maar als je er eenmaal doorheen loopt is het hartstikke gezellig, dus ik vind het een unieke sfeer hier. En wat is uw bijdrage op de jaarmarkt? Mijn bijdrage is dat wij, ik en mijn vrouw althans, wij hopen hier het publiek heerlijke wafels aan te kunnen bieden. En we zorgen in ieder geval voor een lekkere baklucht in de straat, dus we hopen in ieder geval dat dat onze bijdrage is aan deze jaarmarkt. Sfeerverhogend, laten we het zo zeggen. En komt u altijd op de jaarmarkt? Of, Dit is de eerste keer dat wij op deze jaarmarkt staan. We staan wel op meerdere markten en braderieën. Dus wat dat betreft kennen we de streek ondertussen al redelijk. We staan regelmatig in Breskes, we hebben in IJsendijk hebben we gestaan. Dus ja, het trekt ons wel moet ik zeggen. En het publiek is hier altijd erg vriendelijk. En vandaag is het eigenlijk wat dat betreft niet anders. Jammer een beetje van het weer. Maar ja, dat heeft ook weer zijn eigen charme, zeg maar, een beetje regen. Hè?